Welkom bij de beste knopen. Deze week vragen we van de kandidaten om 3 verschillende diktes koord te combineren in een halsband van minimaal 40 centimeter. Vorige week heeft helaas Elisabeth de wedstrijd moeten verlaten en won Geraldine. Christine staat op het moment op de eerste plaats. De creaties waren erg mooi en we kijken daarom weer uit naar deze week. Toch Denise? Zeker weten, Emiel. Het belooft een spannende week te worden. De deelnemers moeten naast een halsband van minimaal 40 centimeter ook een veilige halsband maken. Dit wordt gedaan met een veilige sluiting die ze gelukkig met veel keuze uit onze webshop kunnen halen. Veel plezier bij opdracht 4. Hoi, daar ben ik weer en we zijn weer door naar de volgende ronde. Goedemiddag, daar ben ik weer. Nou, ik ben door naar opdracht 4. Echt super blij mee. Ik was ook blij met mijn resultaten. Het is weer een uitdagende nieuwe opdracht. Een halsband maken van minimaal 45 centimeter lang in 3 verschillende diktes koord. Dus ja, ik had eerst gedacht aan iets met de Indianen of de elite. Maar ja, er wordt zoveel gedaan, dus ik wil eigenlijk iets totaal anders proberen. Iets wat ik op een workshop al zien maken heb, maar zelf nog nooit gedaan heb. En ik ga jullie laten zien wat ik besteld heb. Een oranje butane adapter. Want ik ben dus voor de blitse kleurtjes gegaan. Een concho. Neon oranje type 1. Lemon geel en apricot oranje type 1. Turquoise en teal type 1. Neon oranje type 2. Teal en turquoise diamond type 3. En turquoise type 3. Hi allemaal, daar zijn we weer. Ronde nummer 4. Nou ja, we hebben de opdracht inmiddels binnengekregen. Ik moet je heel eerlijk bekennen dat ik niet verwacht had dat ik na de vorige ronde er nog in zou zitten. Het lag me totaal niet. Of eerder, het lag me wel, maar ik heb het mezelf echt verschrikkelijk moeilijk gemaakt. Nou ja, goed, ik hoop nu, en zeker de positie waar ik nu op sta, dat ik mijn punten weer even terug kan vechten. Deze opdracht ligt mij wel. Zo, we gaan weer beginnen met opdracht 4. Dan heb ik gekozen voor de kleur goud. Ik vind het trouwens een hele mooie kleur. Dan heb ik hier diamond goud met zwart. Dan heb ik hier de zwart. En dan ben ik voor een heel ander soort kleurtje gegaan. De cyaan met zwart stripe. En dit is paracord type 2. Deze zijn trouwens paracord type 3. En dan heb ik cyaan microcord. Nou, deze gaan we pas later gebruiken. Gaan we eerst beginnen met de rest op maat maken. Hi, ja, ik heb het toch nog gehaald naar de volgende ronde. Zeer verrassend. Ik sta wel voor de laatste. Had ik al verwacht. Maar goed, ik had gedacht dat ik ging afvallen. Dus ja, ik kan toch nog meedoen. Bij deze opdracht ga ik het wel echt heel goed moeten doen. Voor wat punten nog te scoren. Zodat ik eventueel terug, ja, terug wel hoger op ga. Oké, ik ga kijken of ik dat zo kan filmen. Dit is een andere knoop als dat de bedoeling was. Want ik zou de Lenny's Cheerful Color Feelings doen. Maar die werd echt niet mooi. Dus ik heb nu zelf maar een beetje bedacht. Dus dit heeft niet echt een naam. Misschien heeft het wel een naam, maar ik weet het niet in ieder geval. Nou ja, daarmee heb ik dus, zeker na vorige opdracht, heb ik mezelf 3 opties gegeven.
Ik heb een optie oranje, eigenlijk gebaseerd op de camo, met zwart en grijs. Type 1 heb ik in 4 verschillende kleurtjes. Optie nummer 2 is bananengeel met roze, zalmroze en fuchsia en rouge volgens mij. En optie nummer 3 heb ik al in een mooi pakketje gedaan. Hij is al opgezet. Wat ik ga doen, ik ga een combinatieknoop maken. Gebaseerd op de 1776 Sinnet. Buitenkant ja, in type 3. En ik doe een extra rij in type 2 erbij. Ik hoop, ja, ik weet wel zeker dat het heel gaaf is. Alleen, ik wil nog eventjes kijken of ik de Sinnet in het midden in type 1 zou kunnen gaan zigzaggen. Nou ja, hoop ik niet dat ik het me weer onnodig moeilijk maak. Want ja, goed, ik heb punten te scoren. Dus als ik het mezelf moeilijk maak en ik kom in tijdnood, ja, dan heb ik een probleem. Maar ja, aan de andere kant, ja, dit is wel eentje waar we hopelijk heel veel punten op gaan scoren. Dus wens me heel veel succes. Hey, hier zijn we weer. Ja, ondertussen wel al een beetje in de late uurtjes, maar het is heel druk in het trimsalon, dus ik heb niet zoveel tijd om overdag iets te doen. Dus het is enkel maar 's avonds laat en 's morgens heel vroeg. Maar zoals ze zeggen, de ochtendstond heeft ook goud in de mond. Hè. Ja, ik ben aan het eerste stukje bezig. Ik ga eigenlijk een halsband maken, 2 in 1. Dus op deze halsband. En ik kan het knopen. En ik ga dan op de achterkant, komt er een andere halsband in. Het klinkt misschien heel raar, maar ik heb dat ooit eens zien maken op een workshop. En ja, ik dacht, dit kan ik misschien wel eens zelf proberen. Zoals je ziet staat de halsband ook omgekeerd op. Dus de gesp is verkeerd, maar dat gaat later wel eigenlijk duidelijk worden. Dus mijn basis is echt gewoon 1 kleur in paars. Dus ik ga die nu vanavond nog proberen volledig af te krijgen. En dan kan ik morgen vroeg eigenlijk aan het andere deel beginnen. En ga ik op de achterkant eigenlijk een ander halsband erin verwerken. Dus het klinkt misschien nog echt niet duidelijk, maar bij mij zit het wel al in mijn hoofd, zo gelijk ik het wil krijgen. Als ik nog meer tijd over heb, dan ga ik nog proberen om er een mooie lijn bij te maken, zodat we een volledige set hebben. Dus ik ga nog even aan de gang. Ik ga dit stuk nu nog volledig afkrijgen. Het is ondertussen 10:30, maar het komt beslist wel goed. Tot morgen! Maar dit wordt het. En omdat ik deze kleuren een beetje random bij elkaar had gepakt, dacht ik, nou, eigenlijk is het best wel leuk, dat paars en dat roze samen. Ik wilde hem eerst helemaal roze maken. Maar ja, dan wordt hij wel heel erg Barbie. Ja, ik hou echt heel erg van roze. Roze is helemaal mijn kleur, dus het had wel bij mij gepast. Maar ik weet niet wat de jury daar nou van vindt. Dus ik dacht, laten we een combi maken. En ik heb al alle kleuren besteld die ik wil hebben. Nou, ik heb gekozen voor type 3. Met van frisse groene kleurtjes. Ik heb gekozen voor deze, type 2. Daarbij heb ik ook nog gekozen voor microkoord. Daar wil ik zelf een koord van knopen en deze verwerken in de halsband. Ik heb voor deze adapter gekozen, 25 mm. En voor deze knopen. Ik laat jullie even zien hoe ik het koord aan het maken ben. Door middel weer van de schijf. Dus het is weer de touwtjes eigenlijk naar de overkant brengen. Ik
heb net de opzet van de halsband gedaan. Wacht, ik laat het je even zien. Dit. Ik ga nu beginnen met het knopen. Dat doe ik door de opzetdraden, de oranje, onder het eerste draad door. De andere, wacht even, je ziet het niet goed. Zo. Ook onderdoor. Maar de meeste van jullie, je weet wel, zo'n Bendels Happiness rand. Die ga ik dus maken met type 2 als opzet. En type 3 zeg maar als rand, zoiets. Ik ga jullie weer even een knoop laten zien. Ik heb dit keer voor een knoop met knopen gekozen. Ja, klinkt een beetje apart. Vond ik zelf ook. Ik vind hem wat ingewikkelder als normaal. Ik vond het ook echt een uitdaging, het eerste hele stuk. We gaan even kijken. Basis is gewoon redelijk makkelijk. Ik heb 2 keer een diamond erin zitten. 1 keer een goud. En 1 keer een stripe van Paracord type 2. Nou, dit is gewoon de basis. Ik trek even de andere lijn naar achter. De basis. Dan gaan we door met de diamond die aan de voorkant hangt. Die doen we eerst gewoon een normaal lusje mee maken. En dat doen we dan even aan beide kanten. Dus dan komt hij aan de binnenkant uit. Dit is gewoon een normale lusje. Maar nu krijgen we knopen in knopen. Dus dan ga ik hem nog een keer dezelfde gebruiken. Dan ga ik hier tussendoor weer terug. Dan haal ik hem hier onderdoor. Maar als ik hem nu ook heel hard aantrek, is het een knoop. En that's it. Dus je kan hem straks ook niet zomaar aantrekken, want dan zit hij vast en dan zijn je draden niet overal mooi aangetrokken. Dat bedoel ik met een knoop in een knoop. Aan deze kant heb ik hetzelfde gedaan. Dan gaan we door naar het goud. Dus ik maak even wat ruimte. Dan haal ik de goud naar binnen. Ik voel even aan de achterkant of ik hem goed heb. Het goud halen we eerst helemaal naar voren. En ook die doen we dan weer hetzelfde. Heel simpel. Allebei netjes een mooie slag maken. Maar nu gaan we wat anders doen. Dan gaan we deze weer doorhalen hier aan de zijkant. Waardoor we hier een lus krijgen. Zoals je ziet. En met de andere kant doen we hetzelfde. Die haal ik hier tussendoor. En dan ga ik weer terug. Nu gaan we met de stripe beginnen. Even voor de zekerheid nog een keer checken of die goed zit. Ja. Oké. Die komt hier naar voren. Dan gaat hij hier weer naar achter. Dan halen we hem hier weer tussendoor. En dan gaan we aan de andere kant hetzelfde doen. Dus dan gaan we hier naar voren. En dan zie ik trouwens dat ik hem hier al verkeerd heb gedaan. Dus dat gaan we zo meteen even aanpassen. Krijg je altijd als je filmt, hè. En dan gaat hij hier tussendoor. Kijk, deze gaat wel goed. Gaan we hier even opnieuw doen. Hier even terug. Dan gaat hij naar voren. Ging die fout. Zo. Nou zit hij wel goed. Maar daar zijn we nog niet. Want hier zie je zo'n mooi rondje. Die willen we bij de volgende uiteraard ook. Dus dan gaan we hier nog een keer zo. Maak ik hier ruimte.
En dan gaan we dat rondje maken. Maar dat betekent ook weer, als ik deze aantrek, dat ik hem hier niet mooi kan doorvoeren. Dus weer een knoop in een knoop. Gaan we hier hetzelfde doen. Ik ga je zeggen, ik denk dat ik hem inmiddels 10 keer heb uitgehaald. Als het niet minder is. Nou, dan gaan we het aantrekken. Hey allemaal. Mijn eerste deel van mijn opdracht 4 is klaar. Dus ik heb eerst een basishalsband gemaakt. In type 3-touw, de paarse kleur. En nu is het de bedoeling dat ik op de achterkant, dus op dit stuk, ik ga hem omdraaien. Een andere halsband die ik ga knopen, daar dan op komt. Dus het is eigenlijk 2 halsbanden in 1 maken. Dus daarvoor heb ik gekozen voor deze kleurencombinatie. Totaal andere kleuren. Dus de basisdraden die zijn in type 2. En dan ga ik daar de KBK-bar op maken in de type 1 draadjes. Dus ik ga deze vanavond nog proberen klaar te krijgen. En dan kan ik morgen alles in elkaar naaien en kijken wat eigenlijk het eindresultaat gaat zijn. Hè. Tot morgen. Zo. Nou. Deze draadjes moeten allemaal nog even naar achteren. Ik ben trouwens bezig met de afhechting. Ook nog wel een belangrijk dingetje om te zeggen. Ik wilde eerst nog één knoopje extra. Maar dat had ik ook gedaan. Maar dat wordt echt zo vol. Dus, nou ja. Ik heb dat maar weer uitgehaald. Dus alle draden moeten naar achteren. Ik ga ze straks nog op de goede volgorde doen. Maar voor nu is dit eerst wel even handig om ze allemaal achter te hebben. Dat is wel een nadeel, dat je zoveel draden hebt. Ja, hier ging het even fout. Ik hoop dat je die straks niet meer kan zien. Kijk, ik heb zelfs mijn haaknaald al krom gemaakt. Een beetje bijbuigen. Zo. Dit is de opzetdraad. Die moet nog even hier doorheen. Dus voilà. Ondertussen heb ik hem... eerst had ik een combi met deze. Oranje. Deze had ik er ook bij. Zo. Dan had ik teal. Zo. En dan had ik nog iets. Bruin. Ik had ook bruin, denk ik. Ja, zoiets had ik. Ja, deze kleurencombi had ik eerst, zo ongeveer een beetje. Maar dat heb ik dus geswitcht. Ik vind ik hier niet alles in de knop maken, want dat tel ik aan de kant. Dat heb ik niet nodig. Dus, het is deze geworden. Ik vind het best wel leuk. Dus ik heb hier, je ziet dat zo niet goed hè. Dus ik heb bruin, dan teal, dan heb ik die in diamond. Hier tegen zit type 1 turquoise, dan die papaya whip en dan type 2 teal. Dus ik heb 3 soorten koord. Dit is van de Shining Sun en deze is van de Elite. Dus ik heb twee gemixt. Maar ja, ik vind hem echt wel leuk geworden. Ik vind het een super leuke kleurencombi. Hallo, daar zijn we weer. Nou, ik ben al begonnen met het maken van de band. Ik vind zelf dat hij wel leuk is. Ook met het koord wat ik gemaakt heb door middel van de schijf. Is erin verwerkt. Ik weet niet of jullie het kunnen zien. Nou, dat geeft op zich wel een leuk effect. Dus ik moet nog een stukje. Dus ik zal nu laten zien dat ik aan het knopen ga. Hop. Ik ben wel benieuwd als je daar helemaal af is. Ik kan eventueel nog die
mooie knopen in ga doen. Ik denk dat dat op zich ook wel een heel leuk effect gaat geven. Hop. Dat is wel een beetje ongemakkelijk zo, maar ja, als ik de plank op tafel leg, is het ook niet echt handig. Zo. Dan doen we deze hier. En deze hier. Ik was eigenlijk wel heel benieuwd hoe het zou gaan met het knopen ervan. Maar eigenlijk ja, geeft het toch wel een leuk effect. Nou, daar zijn we dan. En hij is bijna af. Ja, echt bijna. Ik ben met deze band nu 4-5 dagen bezig. Naast het werk. En hij is wel echt heel lastig. Het is heel lastig om alles mooi gelijk te krijgen. En dat zie je ook wel een beetje. Vooral in het begin had ik wat moeite met het zwarte draad. Omdat het lukte gewoon niet om het netjes te krijgen. En dat zie je ook aan de achterkant. Echt, het zwarte draad gaat alle kanten op. Maar uiteindelijk heb ik wel een beetje de draai gevonden. Kijk, hier zat hij er dan weer achter. En hier zat het koord er dan weer op. Ik kreeg hem maar gewoon niet goed naar de zijkant. Dus. Maar ik heb hem nu wel een beetje onder controle. Maar ja, hij is echt wel pittig, deze band. Deze is zeker niet voor beginners. En ik ben nog een beginner, vind ik zelf. Ik vind wel dat de zijranden mooi zijn gelukt. Ik las op de Facebook dat mensen daar heel veel problemen mee hadden. Maar die zijn dan wel weer leuk. Ik heb alleen heel erg moeite met dat zwarte draad. En hij ziet wel leuk als je hem zo houdt. Dat trappetje van die diamond er doorheen. Nou, ik ben in ieder geval heel blij mee. En ik heb een beetje het idee dat dit mijn laatste ronde gaat zijn. Dus ik vind het heel leuk dat ik deze band nog heb kunnen maken. En als ik er straks uit lig, dan heb ik nog genoeg tijd om heel vaak deze band te gaan oefenen. En dat ga ik ook zeker doen, want hij is echt heel leuk. Hij is wel heel breed. Maar ik denk dat het juist bij wat grotere honden echt wel mooi op gaat vallen. Zover zitten we al. Dus ik heb de halsband afgehecht, achteraan afgeplakt. En nu is het de bedoeling dat deze, de KBK-bar, dus hier overkomt. Dus ik heb die hier al terug doorgehaald door de lusjes. En dan ga ik zien dat we die hier ook doorhalen. Dus het is de bedoeling dat die eigenlijk hier netjes bovenop komt. En dat we dan zo een effect gaan krijgen. En dan ga ik hier ook natuurlijk de krolletjes nog moeten vastsnijden. Dus dat ga ik nu eerst doen. Dus hier alles mooi wegwerken. Dus die kleine lusjes nog. Dus ik heb 1 lusje hier en 1 lusje daar gemaakt. En dit ga ik hier achteraan nog wegwerken. Dan ga ik hier deze doorsteken en dan gaan we die vastnaaien. Ik ben al een heel eind gekomen met mijn halsband, zoals je zo ziet. Ik ben nu van plan om weer zo'n grotere uit te maken hier. Ik heb niet veel gevlogd de afgelopen dagen, ik ben niet zo fit. Maar ik heb daarom wel genoeg tijd gehad om een stukje te knopen. Daardoor zal deze vlog nu niet zo lang duren. Maar goed. Ik ga dus nu verder met knopen. Ik ben klaar met de halsband. Het komt dus hier precies goed uit voor de afwerking. Daar ben ik wel echt heel blij mee. Ik ga hem dadelijk alles terugsteken, afknippen, branden en ik ben dus bijna klaar.
Oké. Ik heb hem zo plat mogelijk gemaakt. Ik heb hem er nu 2 keer doorheen gestoken, omdat ik bij de vorige halsband moest ik hem er eigenlijk ook 2 keer doorheen steken. Maar maakt niet uit. Ik heb de tips van de vorige keer gebruikt. Maar kijk, hier wordt hij ook smaller. Hier wordt hij dus ook precies even smal. Hetzelfde stuk. Dus daar moet je ook wel goed voor opletten. Maar goed, als je deze ooit zelf wil maken, ergens XXL, aan de binnenkant Sensified nog wat achtig, bij ons heb je een rand gewoon. En dan krijg je dit. Dit buitenste rand, type 2. Dit type 3 en de rest, de binnenkant helemaal type 1. Alle materialen van 1, 2, 3 paragraaf. Eigenlijk wou ik dus de kantje erop verwerken, maar ik vind hem zo niet zo mooi. Ik vind hem veel mooier. Dus daarom heb ik het niet gedaan. Maar goed. Dit was opdracht 4. Goed, ik ben klaar ondertussen. Dus hij is af. Mooi afgebrand. En hij is 40 centimeter. Het moest minimum 40 zijn, maar goed, ja, ik heb 40. Ik had anders veel te veel bang dat ik koord te weinig ging hebben, dus ik heb een beetje op safe gespeeld. Maar ja, ik vind het echt wel mooi. Dus zoals jullie zien is dit mijn type 3. Type 3, dit kleine blauwe turquoise is type 1. Dan dit is type 2, is ook terug type 3. Dus het middelste is van de Helmy's First. En de buitenrand is dan van de Shining Sun eigenlijk. Dus eigenlijk heb ik 2 knopen gecombineerd. In mooie blauwe kleuren met bruin. Dus ja. Dus nu ga ik nog kijken voor mooie foto's ervan te maken. Ik heb zo'n dingen van Ali. Volgens mij een boel aan de zo'n lightbox. Ik weet niet of dat iets is. Ik ga dat proberen. Daar een mooie foto in te maken. En dan ga ik het dadelijk doorsturen. En hopelijk brengt deze band. Levert hij mij wat puntjes op. Hoi allemaal, daar ben ik weer. Ik had niet gedacht dat ik mijn halsband ging afkrijgen. Een beetje een rotse week gehad. Met mijn moeder ging het niet zo goed. Ik had mijn hoofd er ook niet echt bij, maar ja, ik moet wel zeggen dat ik toch wel blij ben dat ik uiteindelijk toch nog wel iets heb kunnen maken. Dit is het resultaat geworden. Ik moet hem nog wel even afwerken. Ik vind de combinatie met de knopen en dezelfde kleuren gisp wel heel erg mooi geworden. Dus dit is hij eigenlijk geworden. En de laatste 2. Let's go. Klaar. Dit is hem. Klaar. Helemaal af. Hehe. Eindelijk.
zeker weten een uitdaging deze band. Maar het is me weer gelukt. Gaan we even kijken. ...40 centimeter. Nou, hij is wel iets groter geworden dan 40 centimeter. Maar dat maakt niet uit. Tadaa! Ik ga nu de foto's maken. En van het reststijl wat ik heb, ga ik gewoon een leuke sleutelhanger maken. En misschien nog een tekenbandje. Dus ik kan nog even een close-up maken. Als hij wil scherp stellen. Dat is hem. En nou wacht, nou gaan we de foto's maken. En dan ga ik alles inleveren. En dan gaan we weer wachten op de uitslag. Mijn halsband is volledig klaar. Dus dit is het eindresultaat geworden. Dus al bij al nog heel tevreden van het resultaat. En ook van de kleuren. Want het zijn kleuren die ik eigenlijk nog nooit gebruikt heb. Ik vind dat wel heel mooi geworden. Dus, ik heb er ook nog als extraatje een lijn bij gemaakt. Ik heb die getackeld. Maar wel met type 1. Normaal wordt dat gedaan met microkoord. Maar ik heb het in type 1 gedaan. Het was niet zo makkelijk. Want het is ook maar de tweede keer dat ik eigenlijk tackle. Dus ik vind het wel mooi geworden. Het eindresultaat. Ik had gekozen voor de knoop Chinese Dragon. Super gave knoop. Echt een hele gave knoop. Hoe vaak heb ik hem tegen de muur aangegooid? Nou, ik heb hem een aantal keer bijna tegen de muur aangegooid. Maar toch, het blijft gewoon een hele gave knoop. Ik wou een uitdaging. Nou, die heb ik wel gekregen. Wat gebeurde er namelijk? Tijdens het knopen kwam ik er dus achter, het is een knoop in een knoop. Dus op het moment dat je hem knoopt, ga je nog een keer door je eigen draad heen. Dus op het moment dat je hem gaat aantrekken, trek je hem dus al vast. En kan je hem dus niet meer mooi naar boven afwerken. Ja, daardoor is hij denk ik 10 keer tegen de muur aangevlogen. Maar het eindresultaat mag te wezen. Nou, toch wel heel trots op mijn eindresultaat. Doe eens, Luna. Ho, stop, stop. Kijk. Een beetje zien hoe die is geworden. Wel verschillende keren uitgehaald. Ik ben wel erg kritisch op mezelf. Toen had ik een heel eind gedaan. En toen was hij te kort. Dus toen heb ik hem weer uitgehaald. Dus en nu is hij dus net klaar. Maar Luna wil niet echt rustig zitten. Ga zitten, ga zitten. Hé, je moet even laten zien hoe mooi je bent. Wat heb jij? Heb jij een mooie band? Heb jij een mooie band? Doe eens. Nou, erg stil zit ze niet. Ja, toch nog. Nee. Nou ja, oké. Tot zover. Over de creatie van Talissa is de jury in eerste instantie erg enthousiast. De combinatie tussen de Shining Sun en de Elite vinden ze erg creatief.
De afwerking had echter iets beter gekund. Ook merkt de jury op dat de type 1 koord soms verdwijnt achter de andere koorden. Het afwerken van de halsband is netjes en aan het begin en aan het eind gelijk. De match van de halsband en het model zijn voor de jury perfect, aldus de jury over het resultaat van Saskia. De jury is blij met de kleurkeuze en de strakke manier van knopen. De combinatie van diamond en stripe vindt de jury wat minder mooi. Dit oogt chaotisch. Romy, de jury is fan van jouw creatie. De jury beoordeelt jouw creatie dan ook als de beste van deze week. Maar liefst 74 punten kreeg Romy. Eigenlijk zijn de woorden deze week voor Romy alleen maar lovend. Het enige punt van kritiek is het afwerken en dan met name het afbranden. Dat had netter gekund. Merel heeft mooi en netjes geknoopt. Daarvoor ontvangt zij dan ook veel punten. De kleurcombinatie vindt de jury ook erg mooi. De jury had graag wel een model gezien. Dat maakt het nog net even leuker. Verder kreeg Merel nog wat tips over het beginnen en het eindigen van een ruit. De jury is te spreken over de kleurkeuze van de halsband van Lucien. De jury is bekend met het vele werk dat de knoop met zich meebrengt. Verder vindt de jury niet alles even goed, want de afwerking had beter gekund. Doordat Lucien niet overal even hard aan heeft getrokken, zie je dat terugkomen in de band. Over de halsband van Christine is de jury erg enthousiast. De punten die ze voor deze opdracht krijgt, liegen er dan ook niet om. Maar liefst 73 punten, goed voor een tweede plek voor deze opdracht. Eigenlijk was er geen negatief punt te vinden in de beoordeling van de jury. Een klein puntje van aandacht is de sleutelhanger. Die had iets netter gekund. Over de halsband van Geraldine zegt de jury het volgende. Ik val meteen met de deur in huis. Ik ben geen fan van deze knoop. Je kan deze super strak geknoopt hebben, maar het blijft in mijn ogen erg rommelig. De conchos passen wel goed bij het thema en erg leuk bij de halsband. Ook vindt de jury het gebruik van het microkoord erg creatief. De jury vindt het gedurfd dat Femke de Elsa's Pegasus heeft gekozen. Geen makkelijke knoop. Doordat de knoop zo lastig is, kan er wat fout gaan. Helaas was dat bij Femke haar creatie ook het geval en heeft dat wat punten voor techniek gekost. De kleurcombinatie vond de jury ook niet heel mooi. Femke heeft verder wel alle verplichte onderdelen van de opdracht uitgevoerd. Dat was alweer opdracht 4. De deelnemers hebben zich ontzettend uitgesloofd en we hebben weer prachtige dingen langs zien komen. Helaas heeft Alissa de wedstrijd moeten verlaten. Volgende week krijgen de deelnemers weer een nieuwe opdracht en we zijn zeer benieuwd wat daaruit gaat komen. Vergeet je niet te abonneren en het belletje aan te klikken, zodat je nooit meer een video mist. Tot volgende week.